Juster weer er een sportieve uitdaging op het mooie watereiland Schiermonnikoog. Ondervoerd van de veerstijger binnen zo'n 15 en 20 fietsliefhebbers uiteindelijk voor een unieke race Chinawien infietsen. 1, 0. Succes! 3, 2, 1, 0. Na een spannende strijd wie het huisarts Maarten niet als eerste over de finish kwam. Maar een tiert van 4 minuten 14. Een prachtige prestatie voor de eerste editie van dit evenement.